energy vibration lezing voor de Weegschaal Sun, Moon and Rising mensen. En ja, het is de Weegschaal. Dit is de tweede week en dit is de tweede week van november. En je heeft mee te maken met heel veel mensen van het verleden. Nou, dames en mannen en dames, daar is een situatie van vriendin. Dat komt van een past situatie. Sommige van jullie zijn in of heeft vriendinnetje dat is een ramlei of een weegschaal of een viskreef of scorpionnetje of een stier, maag of steenbok. Nou, alle deze mensen die zijn je vriendinnetje. Vals mensen. Vals. Jullie hebben het geweten, jullie dachten het, jullie voelen het en nou het komt uit in deze weken. Deze mensen zijn vals. Sommige van jullie dat is bevrienden met deze dames zijn tussen de leeftijd van 0 en 45. 0 en 45. Vals liggen bedriegen. Nou, sommige van jullie moeten weten dat deze dame, dat is een viskreef of dat is een stiermaak of steenbok. Ze werken met science. Science is zwarte magie. Zij werken met zwarte magie. En deze twee, pas op, maar deze stiermaak of steenbok person werkt met zwarte magie. En ik ga een video doen over zwarte magie. Omdat sommige van jullie zijn nuchtig en weten niet wat is zwarte magie en wat mensen doen. Het komt in verschillende vormen, magic, zwarte magie, whatever it is. Maar deze dame, probeer wat om te doen en ze wordt kapot. Misschien horen jullie daarvan, of misschien niet, maar ik denk dat jullie krijgen een berichtje over. Je bent beschermd tegen haar. Je bent echt beschermd tegen haar, oké? Omdat deze dame denkt dat ze was slim, oké? Zij heeft zoiets als een shaman. Een shaman is iemand die werkt zwarte magie, oké? Een shaman is iemand die probeer met de dode mensen en de geestenwereld of de unseen world zwarte magie om te doen. Maar daar komt een eind hier. Ja, sorry dames en heren. Volgens mij, daar was iemand daar buiten dat moet deze blik even krijgen. Nou, we gaan even kijken. De week is een water overal week. Jullie zijn lucht energy. De raad van fortune is hier. Sommige van jullie maandag of in de week gaat de waarheid zien over some valse vriendinnen. Sommige van jullie gaat zien dat je vriendinnen een kreefpersoon, omdat de move of een kreef of een scorpion persoon, dat heb je bevrienden was vals. Daar is een andere, deze twee. So it says, jij bent een weegschaal en deze twee, één is een viskreef of scorpion, die andere is een Aries, Leo of Sagittarius. Je kan zien dat deze mensen, let me op, vals. Die proberen om vrienden te zijn, maar die zijn vals. Ze zitten achter je rug om over jou om te kletsen. Is een situatie, ik heb je zussen, maar ik kom op in een vriendinnetje vorm. Ik ken ook dat sommige van jullie de kinderen, de twee zus, hebben echt problemen en dit moet opgelost. Nou, innerlijke kracht komt binnen voor jullie en je moet voor jezelf even de waarheid over een situatie zien. Je moet voor jezelf even de waarheid over een situatie te zien, oké? Sommige van jullie, deze vrouw is een stier, maak of steenbok persoon, zit zwarte magie tegen jou om te doen. Die wil proberen je kracht af te nemen, omdat zij haarzelf is vals. Deze vrouw is vals. Als sommige van jullie proberen te werken met deze vrouw, zij is vals. Ze probeert om te doen wat je doet, maar ze kan het niet doen. Dus ze probeert met zwarte magie je geest om te nemen. Slechte mensen, niks meer doen met die vrouw. De vrouw spoort helemaal niet.
Als we bekijken, er is een organisatie dat zit je echt beschermt. Er is echt een organisatie dat zit je echt beschermt. Een organisatie gaat je helpen te defeat. Iemand dat is in je computer of je phone of whatever is ingebroken of in je house. Okay? Een organisatie zit je te helpen, te beschermen jezelf van iemand dat is ingebroken in je house, je computer of je phone. Of een organisatie zit je te helpen. Okay? Er was heel veel, sommige van jullie dat werken met de derde partij, dat een organisatie krijgt geld, zoiets als een afrekening is gedaan en de organisatie krijgt het geld. Kijk op je geldzak. Checken. Vind de tijd om even te checken. Ga eens even op te checken. Omdat daar is een derde partij dat probeert je geld af te nemen. Je bent op de juiste weg. Omdat soms als je doet je zakelijke dingen, ik ken ook je accountant ook. Als die ziet dat je zit veel te maken, veel te verdienen en je zakt dat niet je accountant, omdat daar is heel veel diefte. Er is heel veel boekhouden dat zijn diefte. Okay? Omdat ze zien onder dat ze maken veel goed geld en ze proberen het ook om te stelen. Zorgen dat jij bent niet de persoon dat iemand onder zit tegen jou om te doen. Nou, sommige van jullie komen achter dat iemand dat is tussen de leeftijd van 25 en 45, een man, probeer, en deze man kunnen boekhouden, probeer jou voor het op te lichten. En het gaat een beetje blauw boven water komen. Nou, voor de mensen, als je bent in een relatie met deze dame, wees voorzichtig. Als je bent in een relatie met deze dame, dat is een stiermaak of steenbok, wees voorzichtig, omdat deze dame gelooft alleen in zwarte magie. Ze probeert je af te maken, maar dat krijgt ze niet. Omdat hier, ze probeert je aan de dood te krijgen, maar dat maakt het niet. En het probleem is dat sommige van jullie werken vroeger met haar of wil samen gaan werken en je komt achter dat die vrouw werkt met zwarte magie en dat soort van ding. Dat soort van, is zoiets als je realiseert dat iets klopt niet bij de vrouw. Je laat dan naar je intuïtie en je hebt het, de samenwerking echt op een eind gezet. En hier kom je achter dat ze laat iemand in je computer even inbreken. Maar is zoiets als een organisatie op daar achter gekomen. Is zoiets als je hebt gezegd, hey, ik heb bepaalde dingen kwijtgeraakt in my computer. And now zij is under investigation. Okay, now zij is under investigation. Omdat is zoiets als een corporation of een organisatie realiseert, hey, daar is iets wel aan de hand. En die probeert om te tracken deze vrouw, om te zien met wie deze vrouw is connect met. En wie hebben de inbruik gedaan. En ze gaat deze vrouw opgepakt. Deze vrouw wordt opgepakt voor diefstal. Okay? Zij heeft gebruikt om in je computer om in te breken. Of in je informatie in te breken. Ze wordt opgepakt. Zij en de mensen dat ze werkt met. Omdat ze werkt met iemand dat doet zwarte magie. Je noemt ze een shaman. Je noemt ze een shaman. Alles wie ze werken met worden opgepakt. En ze krijgt echt ze gaat het echt slecht krijgen, deze dame, omdat dan ze wordt opgepakt en dan die denkt, oh, oké. Dus als je hebt dit gedaan, dat je hebt laten iemand informatie gaan inbreken, wat meer heb je gedaan? En die gaat daar echt uitzoeken. Ja, omdat die realiseert dat jij bent een vriendin of zo. En het is zoiets als jullie zitten chatten of zo. En die laat haar. En zoiets als jullie zitten FaceTime of whatever. En zij laat iemand in je computer even inbreken. En probeert dingen te stelen. Maar er was niks om te stelen. En is zoiets als je realiseert. Oh, dat is even veranderd. Of de lettertype is veranderd. Of je kan een bepaalde map niet vinden. Of dat soort van ding. En je komt achter dat deze dame heeft iemand gevraagd en opgezet om je spoelen. Omdat zoiets als één dag je realiseert dat zij is echt achter jou. Is één dag en daar maak je zoiets als ik heb je in het begin niet vertrouwd.
En er is zoveel dingen dat je hebt gedaan, dat ik heb je niet vertrouwd. En nu ga je echt zien dat je hebt gelijk. Je hebt gelijk, oké? Zoals je hebt gezegd, ja, zullen wij even gaan Skype of FaceTime of iets? Of weet je dat soort van dingen je denkt? Eerst weet je niet hoe je het moet doen. En nu wil je dat je gaat FaceTime en Skypen. Maar de vrouw is full of hate en jealous. De vrouw probeert wat om te doen, maar haar gids of haar... haar gids neemt haar geluk, of ja, haar gids of iemand realiseert dat ze gebruikt haar gaven voor de verkeerde dingen en die hebben het weggetrokken. En je weet het vanwege doordat je voelt, hey, nou, je hebt certain thing, maar je bent eigenlijk niet echt krachtig. Ja, je realiseert dus ze probeert van jou je gaven en je informatie en je werk even af te nemen. Ja. Oh boy, dames en heren, ik wens jullie echt, spirit is awakened. Je spirit guide zit over jou om te waken. Hier. En geloof me, ik doe dat werk en ik kan het ook zien. En daarom, ik praat over ze. Omdat, maakt niet uit wat ze doet. Je kan je geld even uitgeven om met dat naast. Ik vind, het is zo sick dat je gaat zulke dingen doen. Het affect mij niet. Er is geen effect. En het is zo sad dat je hebt de kracht niet en het is niet je gaaf. En je gaat iemand willen uitplunderen. Dus let op in deze week. Ik wens jullie een zeer fijne week. Cross. Kijken om te zien welke van je vriendinnetje. Maar voor meestal van jullie. Je gaat even achterkomen. Dat deze dame. Dat is een stiermaak of steenbok. Probeer in je computer of iets. En zet iemand op om dat om te doen. Maar die worden gepakt. Omdat het zoiets als een group of organization realiseer dat iets is aan de gang. En die zit te bekijken en die gaat... is zoiets als je zegt, hé, mijn dingen is niet goed. En de organisatie gaat even kijken naar deze vrouw. En ze wordt opgepakt. Yep. Genieten van je week. Namaste.